We hebben een goed en open gesprek gehad. We hebben het Nederlandse probleem daar goed op tafel neergelegd. Ze tonen daar ook begrip voor, ook best wel wat empathie daarvoor. Vervolgens hebben we het ook gehad over mogelijke oplossingsrichtingen. Nou, voor de korte termijn zijn er wel een aantal dingen, maar dan moet Den Haag natuurlijk wel gaan leveren. En voor de langere termijn moet het nieuwe kabinet echt met een goed nieuw gebalanceerd pakket gaan komen. En dan zijn er best wel mogelijkheden in Brussel. Het wordt in Den Haag veel strenger gepresenteerd dan dat het in Brussel is. Ja, we voelen, tenminste, ik had nog wel een moment dat mijn broek afzakte. Gelukkig goed gewend. De minister die destijds in 2022 derogatie aanvroeg, die heeft gezegd ook van nou, het is maar de vraag of die derogatie wel echt nodig is, want we gaan toch flink extensiveren in de toekomst, dus daar heb je toch niet meer nodig. Nou, op onder andere dat punt is deze beslissing ook gebaseerd. Nou, dat is natuurlijk een stuk whistle-politic thinking geweest van onze vorige minister. En dat is nu, dat achtervolg is nu behoorlijk. Dus dat hebben we ook, daar hebben we het ook best wel even over gehad met de delegatie. En op de korte termijn, het zijn beleidsmedewerkers, dus zij kunnen niet een keer een regeltje veranderen. Dat moet door een heel politiek circus heen. Maar er is zeker wel werk aan de winkel voor Nederland. En dan zijn er best wel mogelijkheden. Dat is onze conclusie. De Renewer, je wordt nou een paar keer genoemd. Ja, Renewer, daar doen ze echt alles voor om dat nu snel rond te krijgen. Ja. En overigens, wanneer we met goede analyses komen, willen ze daar naar kijken. Ze, extra informatie willen we absoluut hebben. En het, een van de andere schokkende dingen die ik trof was dat ze het rapport van Herman de Boer niet kenden. Dat vond ik schokkend, maar goed. Die is dus kennelijk destijds niet aangeboden. Het raar ook al aan dat ze het hebben te doen met de gegevens die het land zelf aanlevert. Dus zolang hun geen twijfel hebben of reden hebben om daaraan te twijfelen, hebben ze daarmee te doen. Dat hebben wij ook wel duidelijk aangegeven. Dat ze wel reden hebben om daaraan te twijfelen. Maar goed, daar ligt voor ons waarschijnlijk in Nederland een taak. Om wel te zorgen dat hier de juiste cijfers op het bureau komen. Een belangrijk punt is misschien ook wel dat we hier met z'n allen naartoe gegaan zijn, dat de hele boel allemaal op slot zit. Maar dat niet alleen vanuit Brussel is. Daar liggen wel mogelijkheden. Ja, ja. En in ieder geval gewoon terug van naar Den Haag. Ik denk dat we allemaal wel ergens. Ja, de vraag is hoe ver die zit, maar we wel geproefd hebben dat er meer mogelijk is dan dat wij van tevoren verwacht hadden. Ja. Zijn jullie toegedaan dat het gegaan omdat we dachten dat Brussel de beperkende factor was? Ja. En dat is dus niet helemaal het geval. Nee. En er is best wel lage praten over de seksstad te vervangen, die ruimte voor dierenmest. Er werd nog veel over gebabbeld. Ja, ja. Maar er was voor hen geen reden om dat toe te laden, want ze waren nog bang voor die waterkwaliteit dat die daar nog verder naar onderen ging. Dus daar hebben ze nog onvoldoende onderbouwing onder om druk toe te geven. Het gaat om daar een toezegging voor gemaakt dat ze in ieder geval dat rapport van de boer nauwkeurig gaan bestuderen. Want die onderbouwing hebben ze daar nodig. En wij gaan natuurlijk ook oproepen in de Europese Raad richting formerende partijen dat ze zo snel mogelijk met een kabinet, met een nieuwe minister, hier in Brussel gaan onderhandelen over een betere derogatiebeschikking. En op basis van de nieuwste wetenschappelijke inzichten. En we hebben ook gewoon afgesproken dat we de lijn opbouwen dat als hun gegevens van ons nodig hebben of boerenverstand, dat ze de bel trekken. En andersom als wij hun nodig hebben van hoe moeten we zaken erdoor krijgen, dat we hun aan kunnen kloppen. Nog iemand een nabrander? Kan niet en mag niet van Brussel, dat is dus niet helemaal waar. Want dat zegt Adema toch? Kan niet, mag niet. Dat is niet waar. Nee, dat is niet waar. De juiste informatie aanleveren, dat zijn de best kansen mogelijk. Nee. Maar de juiste informatie aanleveren op de bouwingen is de best mogelijk. Dat geeft ons, in ieder geval voor mij is dat een beetje de basis van het verhaal. Ja, eerst even.